bommen en granaten, wat is er aan de hand? We willen vrede, ja nu meteen, en wel in ieder land. Laat elkaar nu eens met rust, zodat de brand wordt uitgeblust. Het is nu wel genoeg geweest, zo vieren wij geen kerstfeest. Als ik zo om me heen kijk, het nieuws op de tv, dan kan ik echt wel janken, dus help me even mee. De geluiden van het luchtalarm overstemmen hier mijn lied. Hoe kan ik hier nu vrolijk doen? Nee, dat lukt me even niet. Een aanslag hier, raketten daar, al is ver van mijn bed. Het raakt me, al die mensen, ja alles zo ontzet. Hoe kan ik nu kerst vieren, met al die dreiging om me heen? Wil door dit lied hier vragen, zeg doe niet zo gemeen. Als ik zo om me heen kijk, het nieuws op de tv, dan kan ik echt wel janken, dus help me even mee. De mensheid lijkt terug bij af, ja we zien het allemaal. Verdraagzaamheid, Wat is dat? is dat een andere taal?